Ja, ik heb verschillende hoe jij erop getrokken bent en aan. Leuk. Ja. Maar je werd dus niet meer waar de film over ging, dit, toen bij Jos. Ja, dat weet ik niet genau wat dat was. Waar gingen die films er nog meestal over? Ik wil eigenlijk dingen, dat is de schönste nu aan is erop stond, nou niet aan de nu. Nou, weer even verder hol ik dat even. Ja, niet te lang wegblijven. Hè? Nee, dat is 30 seconden. Kijk, dat door ook weer. Als de mensen zwijgen, zullen de stenen roepen. Dit is de eerste Limburger die een soort van Stonehenge inzien. In zijn achtertuin. Ja, ik vind het fantastisch. We hadden ze een opdracht gekregen voor immer. De clubs die het won, dan moet dus ook voor het volgend jaar een opdracht geven. Ah. En dat wordt verzamelen, wordt de opdracht. Nou, dit is allemaal verzameld. En daar is er een film over gemaakt. Dus de nou, opdracht... daar zijn nog eens een film mee gemaakt. Maar er worden die dingen met die stem aangemaakt, er worden die pilaren allemaal net heen. Een idee opgenomen uit Roermeren is dat. Weer het jongerentreffen worden Roermeren. Ja, te gek. Ja. En dat heb je allemaal zelf gemaakt? Allemaal zelf. En alles zelf gesleept. Allemaal in een cadet. Naar de aanspanspenningen aanhangen. Wij vinden het zeker. Maar de opdracht die het G toen mij kreeg voor de film om te maken, dat was verzamelen? Ja, dat was verzamelen. Oké, en heb je toen gewonnen of niet? Ja, dat was hier stom gevallen. We moeten het organiseren met verzamelen. Maar we hadden een introductiefilm gemaakt, daar vuur de film over gewonnen. Dus moeten we de voeren alle kunnen organiseren. En dan hebben we een vuurfilmpje gemaakt. En ziet ze mij van de kant van Heerlen, van de Nijsje komen. En in dat is tussendoor, hoe het zelfs schrijven maar zo, daar kunt hij naar binnen. En toen kwam hij ook naar binnen. En toen acteerde ik met nog dingen, dat was verder was dat. Dat is dus in het Nederlands, daar erg ik me eigenlijk ook bij Ustra, dat is journalisten gaan die het zeien, houden en zo getoond. Dat is zeiden, houden van, een nummer op. Ja. En dat wordt met kunnen en kennen door hier werpen. En wat ze veel doen met hun hier en hun daar, heb daar, de Johan Cruijff vertellen. Heb hier dit, maar niet bij alles heb, want dat is Amsterdamse. Ja. Maar wat je net zei, van dat ze u aan zo gekomen lopen en dat je inderdaad ook te zeggen, dat is een beetje wat je net zei van mensen op het verkeerde been zetten. Ja, precies. Dat vind je leuk. En het leuke van het ding was, dat waren niet volledig jureren of dat jaloezie geven gehad, met het waren lui erbij, dat had ik nog nooit gehoord. En een vrouw voor me om de manier hast du dat nou gedaan, dat is zoveel en dan nog dat erbij doen. Dan was ze, die willen wel winnen. Maar we hadden het niet gegund gekregen, schijnbaar. En ze waren toch de eerste keer vuur gekomen. Dus dat het organiseert en wel waar moet organiseren. Ja, maar ik ben even kijken. Ja, ik ga er veel zien. De niet, de nog niet erbij, de ook niet. De Zwallenconcert hebben we gehad, Lumineus, Hoop, Minima. Minima, dat is 1 minuut filmpje, man. Dat gaat tussen de Minima en de die eigenlijk in de vuile hand was. Dan is er bijvoorbeeld een mevrouw, die is dus de boterhammen niet smeren. En daar hangt er kies tussen en daar gekookte schenkel, voor ze zeggen, gekookte ham. Maar in de midden is niks, man. Dus voor dat er maar geen laten zien kind, maar hoe dat kan wel veel, man. Maar dus, dat is gelogen, met een stuk grossie, man. En dan is ze mij gelezen. En dan zit ik in de scene zo. Vrouw, heb je gelezen wat? Ja, de minima gaat niet vooruit, maar die gaat achteruit. Oh, zo'n stoer, hoor. En ja, ben ik een scheer en een haal en toe en toe. En dat zit allemaal in een minuut? In de minuut. En ja, dat is het moeilijke dan. Ja. Van weer, weet ze. Maar uiteindelijk kunt u, dan zie je met haar blijk lopen, kent ze haar blijk, hoor. Wat is dat? Een blijk wat de koelu houden, dat moet ze drinken, jongen. Oh ja. Nou, noemen ze dat niet, weet ik niet, verzangen blijk. Jo. Maar ja, maakt niet zo. In ieder geval... Blikken beker. Blikken beker, of zo, of weet ik wat. In ieder geval, en de boterhammen. En dan ging je naar moed. Maar zet die vrouw toen, dus ik kies de tweede even, de minima. Ze zegt, had ze het niet gelezen, de minima gaat niet achteruit, maar die gaat vooruit. Zo met haar kap, ach ja, zei ik. En dan gewoon ik vuur in de moed.
Dat is toch een lekkertje. Dat is dan het einde. Ja, dat is het einde. Dat is die 1 minuut film. Dan moest het maar verder krijgen. Dan was het idee al aan. Maar de film, daar had je gemaakt, bedacht, Ja, alles. regie gedaan. Ja, gehad. En je speelt ook nog een rol in de film. Ja, zie je, hier voor films. Oké. Dat is Aquapon. Maar dat was oma aan de top, dat daar niet neergespeeld. Afzien, de redding, boerderijparodie. Nog in Paradijs, Gouds, midden de zon van mij. Feesten, dat was de slechtste film van vrouwen. Dat is, ja, de wind en de jeu. Maar dat was eigenlijk de min en de jeu. Dan zie je 2 lui lopen Ja. met zo'n handstuurkar van de gemeente Ogen. Ja. En die zijn dus afvallen zoeken. Ja. En de mil houdt de mil houdt te zagen en de jeu niet. Dat wordt eigenlijk, wie we zeggen, het voetlog. Dat wordt alles stewardess had. Ja? Ja, maar dat is een heel leuk filmpje. Je kunt politie aan te passen, noem maar op. Ja, dat is een prachtig filmpje. Liberty, de bevrijheid, hoor. Maar ik ga eens... Ja, wat ziet je in de stukken? Eikels. Nelke had grens gevallen dan en hoe opgetrokken heen en busjes opgenomen worden. En aan de grens in de lucht. Dat was dus aan van zijn nieuwe leedkrieg zitten. Maar dat was er niet in de 50er jaren zitten met alleen letter. Maar dat waren hem juist van. Het waren allemaal gestonken geloof met handgranaten zelf gemaakt en zoek het allemaal. Doet je nog iets met nee, films? ik ga bijna nu. Ik ga de mijn bureau, want daar ben ik voor aan het zorgen. En ik ben aan huizenverkoop bezig en noem maar op. Te veel voor te vertellen. Laat ik maar achterwege, dat ik niet doen. Maar is het de bedoeling dat je weggooit dan? Hij gewoon niet net voet. Nee, angerpan. Of voor de broer? Ja. Ja. Nou ja, wie zij ziet, want dat zijn ik was Stonehenge. Maar mijn gedachte is dat de gaat, of de tuin moet je zeggen, die is geconcepeerd, niet naar de recycling, maar zoveel mogelijk geometrie te verwerken. Den indruk had ik al, ja. En eigenlijk is dit nu een voor achtertuin geworden, dit gedeelte. Dat is een achtertuin. Ging een achterlijke tuin, maar een achtertuin. Ja, met het en rechts heggetje. is een zijwaartse tuin. En dat is een zijwaartse tuin. Dit loopt de zoede van. Maar hier zien we ook vakmanschap dan in terug. Ja, wat je geleerd hebt. Ja, wat we zo geleerd hebben, hier zal ik me door te doen. Ik heb zoveel gedaan. Ja, dus de eerste veld, ja. Met zoveel rondjes is het veld. Ja. Maar dit is eigenlijk 2 concepten, man. Wenn ze nog kinderen had, die kunnen in het tuinmanshuis, in het project of wie ze het noemen wel, kunnen die spelen. En zo ze dat gaat. Dat golf kunnen voet laten, dat groen ze gaat. En zo zijn grasmat kunnen maken, man. En dan gaan ze naar een shop, dan kunnen ze zitten gewoon. Dan kunnen ze dus, je nachdem hoe de zon is, kunnen ze overal zitten. Of in de zon of in de schiem. Dat is echt goed ervan gedaan. Ja. En dit hij, dat kiest ze met die geometrie, dat is een ovaliteit hoor, man. En wat leuk aan dat ding is, en dat heb ik goed geprobeerd, kom ik in, ja, pas op, dan moet ze mee komen. De ovaliteit? Het is een ovaal. Ja. Ja. Dit hij zit ook allerlei krutster in, zie je? Wat kunt die kinderen doen? Dit doen. Dit doen. En dan had ik een hele grote lange winch gehad. Ja. Dat was lang te goed zich van heen zitten. Enfin, in de randing gezeten. Dus ze worden maar kleiner hoor. Kinderen zo te omnaden houden door. Dus het is tegelijkertijd ook nog een speeltuin. Ja. Maar ja, die kar, ik noem het de kar van de vrijheid. Want? Heel eenvoudig. Die kar, want ze kunnen ze bijeenklappen man. Ja. En wat is toen het geval? Hoe laat hij me gaan herinneren? Aan die arm drommels van Juden. En dan maar op die daar opgepleurd worden. In die concentratiekampen. En dat liet me daar herinneren. Die vrijheid wat door te krijgen ze staan. We hadden het ten eerste nog gehad. Of, ja, en niet ten eerste, zag ik. Weet je, aan de grens bij Easten. Ja. Mesh. Afgehaald. Hoe dat geallieerden de grens over. Ja, hoe de geallieerden. En terug daarna is ook iets bevrijd. Ik heb me ook een geschiedenis vertellen. Want ik ben ook bij de plaatselijke heemkunde en noem maar op. Ja, waar ben ik niet bij, kunt ze daar zat of vullen. Ja. Dus dat is dat.
Met een andere bedoeling natuurlijk. Hoor. Maar dat moet met Duits vuilgebruik. Maar ingehouden door de vergemoede verven gemixt werden. Zoals ze met lopen of enge dongen ijzer zamelen, wat zo gaat. Maar dat is eigenlijk een stuurkar, zeggen ze daar allemaal. Ja, dat is het Duits van. Goh. Alles is De kaar van de vrijheid. En, ik zoog net, toen word je even binnen, als de mensen zwijgen, zullen de stenen roepen. Ja. Dat, op dat idee heb ik een frater, en dat is ook bekend, van Marmelisbraad, frater Leo. Dish. Zet ik de naam geet. De naam heb ik wel eens gehuurd. Maar het is interessant wat er daar heen gaat met de frater Leo Dish, Marmelis. Want? Ja, dat is door maand, dat heeft wel eens immer ook in Nederland zo het had gemaakt allemaal. Hoor. Dat heeft hij gemaakt? Dat maakt platen van de grauw steen, te verzagen. En dan maakt kunstwerken en zo, jawel.